We hebben maandag gekeken naar per pijler en 10 pijlers. We hebben ook gekeken hoe willen we dat die pijlers, die gebieden eruit zien in 2050. Ik zeg bewust zien, omdat het gaat om fysiek. Het gaat om kijken naar voren, kijken naar 2050 en hoe het eruit gaat zien. En we hebben toen met dat team, met iedereen die hier was, zoveel mensen gekeken naar maar wat zijn de 10 belangrijke stappen die je kan maken om daar te komen. Alle hebben we erover nagedacht en we hebben een keuze gemaakt per pijler van 5 belangrijke stappen. Vandaag gaan we kijken naar welke programma's kun je uitvoeren die invulling geven aan die stappen die er zijn. En na de programma's hebben uitgewerkt, dan gaan we kijken naar welke projecten vullen zo'n programma in. Want een programma kan meerdere projecten zijn, dat zijn meerdere projecten in een programma. En dan gaan we kijken welke projecten kun je uitvoeren, wie zijn de owners, wanneer, een beetje smarter maken. En dan gaan we kijken naar quick wins. Wat kunnen we doen tussen nu en 3 maanden? Dat we alvast wat dingen kunnen installeren. We hebben een voorbeeld aangegeven van als je 50 scholen wil voor gezonde voeding, dan kan je misschien niet alle 50 doen in 1 jaar, maar je kan ze uitsmeren over de komende 5 jaar. En dat moet duidelijk zijn voor iedereen. Nou, eigenlijk ben ik hier op uitnodiging van mijn stagebegeleider. Ik loop momenteel stage bij Rova Bapplies. En mijn stagebegeleider heeft dus hierover verteld en ik heb me dus geregistreerd. In eerste instantie dacht ik dat dit eigenlijk op bepaalde officials gaat. Je moet uitgenodigd zijn hierom, maar later bleek dat je zelf eigenlijk gewoon kan registreren.